Ik denk dat ik mijn vader in mijn jeugd maar één keer echt verschrikkelijk boos heb gezien. Dat was op vakantie in Duitsland. We zaten in een bos te picknicken en hij raakte aan de praat met een oudere heer. Een oudere heer die een oud SS'er bleek te zijn. En die mijn vader recht in zijn gezicht zei geen enkele spijt te hebben van wat hij in de oorlog had uitgespookt. Mijn vader ontplofte. We hebben hem bij die man weg moeten halen. Wat bezielde hem in godsnaam? Mijn vader, zo'n rustige, keurige man, die zo boos werd. Als kind vertelde hij mij nooit over de oorlog. Later hoorde ik pas het hele verhaal. Mijn vader was 22 jaar toen de oorlog uitbrak. Toen hij aan de grens lag om ons land te verdedigen. Wanneer hij in 1940 terugkeert naar zijn plat gebombardeerde thuisstad Rotterdam, sluit hij zich aan bij een reddingsbrigade. En ook duikt hij in het verzet. Hij kende heel veel onderdijkadressen. En raakte ook betrokken bij verzetskrant De Wacht. En dat gaat goed, totdat het vreselijk fout gaat. Het is 20 oktober 1944 als de Sicherheidsdienst hem in handen krijgt. Mijn vader, die zoveel wist, wordt zwaar mishandeld en laat helemaal niets los, maar wordt wel veroordeeld tot de dood door de kogel. Maar voordat hij die kan krijgen, weet de knokploeg hem met 38 anderen op spectaculaire wijze te bevrijden. 4 andere mannen, van wie ze de celdeur niet open krijgen, halen het einde van de dag niet. Ik begon te begrijpen waarom hij toen, in dat Duitse bos, reageerde zoals hij reageerde. En hoe groot het eigenlijk het wonder is dat ik dit hier kan doorvertellen. Het zijn niet alleen de grote verhalen, maar juist ook dit soort lokale verhalen dat ons bindt. Verhalen die elke regio kent, en zeker ook in Limburg, waar de oorlog in die tijd nog lang niet voorbij was. Maanden moest het nog duren voordat de hele provincie bevrijd was. Maanden waarin voor vele Limburgers de bevrijding vele malen zwaarder was dan de bezetting ooit was geweest. Juist de verhalen van toen, uit de eigen streek en eigen buurt, met families van mensen die je misschien kent, geven jongeren een beter beeld van een tijd die zich nooit meer mag herhalen. Juist die verhalen stellen je in staat om te verbinden met het oorlogsleed elders in de wereld. Juist die verhalen zijn nu harder nodig dan ooit.